Hallo Parkstad. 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 Ik ben Erwin. Godverdorie jongen, we zien ze oud, had ze honger, moest een broodje worst, ja? Doe maar een broodje. Ja, oude Hansworst, kom op. Godverdorie, broodje worst voor die man. Ja, Erwin, kijk eens door jongen, worst voor dich. Dank je. Hé jongen, ik zou zeggen, eet smakelijk. Dank je. Adieu wa. Verzinders hè. Hey Chloe. Hello, can you hear me? Yes, I can hear you, good. How's life? I'm in a bit of a compromised situation. We're under attack, and this is a message for Erwin Deswijzen. Yeah, I'm downloading facial recognition software now. He's very handsome, very kind, and I just want to tell him that I'm thinking of him before the world ends here. I'm going to try my best to stop it, but if I can't, I'm counting on you, Erwin, to make this world a better place. Thank you. Eleveld. Dit is Deswijzen, Erwin Deswijzen. Hey Erwin, wat is er allemaal aan de hand? Wat bedoel je? Ik kreeg net een telefoontje van Wim. De wereld vergaat, ze zijn op zoek naar je. Ja, ik vind het allemaal een beetje eng. Ja, waarom belt Wim mezelf niet dan? Dat maakt toch allemaal niks uit, jong. Nu kom zo snel mogelijk naar de studio. Ja, ik ben er natuurlijk al. Ja, Mario, kijk eens. Wat heb je nou bij je? Ja, een videoband met alle hoogtepunten van alle afleveringen. Oké. Ja, dames en heren, want de wereld vergaat niet. Maar aan dit programma Deswijzen uit Parkstad komt helaas wel een einde. Maar we gaan nog 1 keer kijken naar alle hoogtepunten. Here he is, Erwin Deswijzen. Yes, ladies and gentlemen, here he is, Erwin Deswijzen. Nou, wat nou zo speciaal is aan die doeken, ze zijn eigenlijk niet allemaal van wol gemaakt. Je hebt hier bijvoorbeeld, dit is zeg maar band van een oude video. En nou, het is een wonder dat je dit überhaupt ziet op RTV Parkstad, want voor hetzelfde geld had onze cameraman nu zijn bandje in moeten leveren aan de organisatie en was er van dit gewoon iets gebreid. Snap je? Dansen, je moet dansen, kom je op tv. Daar is de leuk hè? Ja, daar gaan we. Dan heb je nog een tip voor mij als beginnend prof? Ik zou geen sterkste man worden. Jij bent beter in hardlopen, dat soort dingen, duurlopen. Kan je aan je lichaamsbouw kan jij zien dat jij beter in het kilometer of 10 kilometer of 15 kilometer hardlopen, daar heb jij meer de bouw voor dan voor wat wij doen. Nou, ik krijg helemaal dat 70's gevoel hier, hè, op dat dansvloer. Kijk, verlichte dansvloer hier, daar word je toch helemaal... Apart, hè. Dat is een dure, kijk, die kost €75. Dat is die klaphoes. Oh kijk, dat is speciaal hoor. Echt een mooi. 75. 75, ja. Ja, ik heb 50. Kunnen we niet iets regelen? Nou. Het komt op tv. Oké, dan, dan €50. 50. Dat heb ik. Ja. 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 Ja, het wordt... ja. Ja. Ik kan hier erbij zitten. Moet ik erbij zitten? Maar er is geen plaats meer. En een hond?
Hier ben je toch Oh, daar is nog vrij? plaats. Oké. Ja, ik ga erbij zitten. Heel gezellig. Hallo. Ja, het is wel gezellig, moet ik zeggen. Ja. Het is leuker dan de NS. Ja, dat is... Hoppa, zo. Nou, dan probeer maar eens te vliegen dan. Ja, nou daar ga ik, hè. Ja. Links, links, meer links. Ja. Nee, nee. Maar daar staat hij. Meneer, mag ik even vragen? Hortensia's. Wat maakt hortensia's zo speciaal? Nou, de bloem op zich alleen al, hè. Dat ziet je zelf ook. Het is gewoon een hele mooie bloem en wat heel lang heelt. Omdat er als droogbloem gebroed kan worden. Ja. Ja, we staan hier bij een Citroën uit 1929 en mij is net verteld dat er zelfs al airbags in zaten in die tijd. Nou, we gaan eens even een blik naar binnen werpen. Ja, dat is inderdaad een airbag. Een bag vol met air. Nou, ik heb 320 kooitjes bekeken met 320 dieren. En zoals je hoort, hij is het met me eens. Dit is eigenlijk wel het apartste dier wat ik vandaag heb gezien. Dat is de Twentse hoen. Dat is een hele grote kip, hè? Ja, we staan in het Lunapark. En dat vond ik vroeger als kind al verschrikkelijk. Maar ja, alles voor de kijkcijfers natuurlijk, hè. Nou, let op, daar gaat het. Oh. Ja, dit is fantastisch. En ik ga weer verder. Dit was het alweer. Erwin op het Oktoberfest. Hartstikke gezellig natuurlijk, dat zie je wel aan het hoedje. En nou ja, tot de volgende keer zou ik zeggen. Ik had helaas niet de juiste kleding aan, maar daar ben ik ook niet zo op ik word nu uitgestuurd omdat ik de juiste kleding niet aan heb. Dat is hier, wordt er erg streng op gelet hier, dat merk je wel. Hè. Verschunt hij bij de secretaris van de stichting Schlager Arena. En nou ja, Mark Ruiters, wat vieren voor u? We gaan dit jaar het 11-jarig jubileum van de Schlager Arena. Een liedjesconcours in Bogus, voor de 11e keer dat ik ons georganiseerd. Je moest ook altijd dezelfde liedjes spelen, is dat net vervelend? Nee, dat valt wel mee, want jekker evenement is wel anders. Alle liederen zijn anders, jekker sfeer is anders. Dus, ja, weet je, de muziek is wel hetzelfde, maar de beleving is ganz anders. Dus, het is gewoon hartstikke leuk om dit soort dingen te doen. Die Sinterklaas heeft zich laten gaan, u bent het helpen? Nee, dit is kerst. Dit is voor kerst al. En Sint? Moet u Sint niet helpen met cadeautjes? Is kleiner. Lukt dit? Nee! Waar gaat het mis? Te veel bier. Te veel bier. Je moet drinken met maat, hè? We zagen moet je wel gewoon. Kijk, daar staan we maat, hè? Thuis is vol, de buurt is leeg. Sint heeft veel hulpjes hier in Heerlen. U heet Greet. Hoe kom je erop? Ja, klopt het op? Klopt dat? Ja, dat klopt. En wie ben jij? Ik ben Erwin. Erwin, wij komen hier de Greet en Gerard vrijwilligers zo doen. Om natuurlijk alle vrijwilligers te bedanken. Ja. Daar is mijn cola. En voor jou ook, alsjeblieft. En voor de kamervrouw ook. Ja, dat gaat moeilijk natuurlijk. Ja, daar ben ik. Ja, op de vrijwilligers. Op de vrijwilligers. Op de vrijwilligers. Proost, hè. Heeft u al kersinkopen gedaan? Nee. Niet? Dat moet nog gebeuren. Ja. Wat gaat u kopen? Weet u dat al? Geen flauw idee. Nee? Een cd of zo? Misschien. Denk het wel. Ja? Maar dan moet het voor de lieftallige vrouw zijn, hè. Ja, dat is ook zo. Hè. Dit is Maria en Jozef. Ja. Kijk, dat wist ik gewoon al. Ik hoef dat... Wat verraadt het? Ja. Ja, mensen, volgens mij staat er iemand bij de brievenbus. Hè? Je moet geld doneren. Hallo, meneer, mag ik even vragen? U stort geld voor de voedselbank? Ja. Ja? Hoeveel? 50 cent. 50 cent, kijk, alle kleine beetjes zijn meegenomen. Ik zou zeggen, gooi het erin. Kijk. Ja, we staan hier bij 2 docenten van het Sofianum en die draaien dus plaatjes voor geld, hè, kun je afvragen. En ja, Tom, hoe is dat nou? Het is een hele aparte ervaring en erg leuk om te doen. Ja. Radio maken toch wel leuk? Het is een vak apart en gisteravond ben ik ermee begonnen en toen dacht ik, waar ben ik in hemelsnaam mee bezig? Maar als je eenmaal een beetje in de gaten hebt hoe het werkt, is het erg leuk om te doen. Ja, hoe is dat? Ik zie je druk bezig met die schuifjes. Kom je er een beetje uit als Engels leraar?
Ja, dat is een oude hobby, hè. Dus, het heeft wel weer wat oefening gekost gisteren. En Barry Hodiamont, presentator op het podium, die noemde het net het eerste uur radio gisteren het slechtste uur radio ooit gemaakt. Dus daar zijn we ook wel trots op natuurlijk. Maar we hadden wat opstartproblemen. En vooral technische opstartproblemen. Maar het gaat nu goed. Zolang wij met die micro en die camera denken ze dat we nog niet klaar zijn. Druk op stop! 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 Ik ben helemaal kapot. Ik ben helemaal de weg kwijt. Oh, ik hoor. Alaaf. Dag Peter. Goedenavond, alles goed? Alles goed, jazeker. Ja, de derde voorronde van het Parkstad Liedjesconcours. Laatste ronde, de laatste 20 nummers en na vanavond dan gaan de finalisten die werden uit hun lijden verlost. Dan weten ze weer wel of niet in die grote finale volgende week staat. Ja, Joris heeft deze foto's gemaakt en het is een beetje rommel. Hij moet zijn camera ergens gaan opruimen hoor, want dat kan echt niet. Ja, zou je mij kunnen of willen uitleggen wat het zie ik? Ja, wat heb je bedoeld? Wat zie jij? Als een wolkenkrabberachtig iets. Je zit toch redelijk dicht in de buurt, hè? Zit in de buurt? Ja, dat is een toren, hè? Ja, wat was je nou aan het doen? Ik was... we moeten op lekkage moeten we controleren. Dus we hebben de rubber vervangen. En daarna hebben we weer alles aangedraaid. Om natuurlijk de lek te voorkomen. En dadelijk gaan we even testen of die werkt. En dan gaan we kijken hoe die werkt als er druk op staat. 78, dat zijn die series allemaal. Van die series zijn allemaal van 78 zijn die eigenlijk. Hè? Ja. En daar staat €125. Maar is dat dan niet zonde? U zegt je verkoopt ze ook, hè? Nou ja, ik heb die dubbel allemaal. Hè? Oh. Je hebt die een paar keer allemaal meneer. Hè? Ik ga maar geen skis aan doen vandaag. Hoe ben nu het? Super, wunderbar, klasse. Richtig klasse, ja, spannend. Ja? Is dat hier in die Parkstad is dat super? Wunderbar, super, ja. Also absolut top für so ein Event. Ze was weg met een kerel in de lange zwarte jas. Als je goede liedjes hebt, die overleven gewoon. En ik denk dat Bob Dylan gewoon heel veel goede liedjes heeft gemaakt. En vaak zijn er ook heel veel liedjes, mensen van jouw generatie, wat jongere mensen, die weten niet eens dat het een liedje van Bob Dylan is. Bijvoorbeeld het liedje van Adele, To Make You Feel My Love. Dat is een liedje van Bob Dylan uit de jaren 90. En dat weten heel veel mensen, jonge mensen weten dat niet. Die denken, oh dat is een prachtig nummer van Adele, maar dit is gewoon een liedje van Bob Dylan. Nou, over een half uurtje komt deze band, dus Rebel Yell. En jij bent Tijn, klopt dat? Ja, wat spelen jullie voor soort muziek? Onze muziek is een beetje invloeden van Pearl Jam en een beetje Pink Floyd-achtig. Het is een beetje indie rock. Ja, dat is wat wij spelen. Dit is de 6e popquiz. Hoe is het begonnen hier eigenlijk? 6 jaar geleden dan ben ik hier in Oude Kino alleen begonnen. 3 jaar de quiz zelf gemaakt. Ja, en op een bepaald moment ben je door de muziek heen en dan moet je mensen erbij gaan halen. Dus dit is nu onze 3e quiz samen en ik moet zeggen, je merkt aan het enthousiasme van de mensen dat we goed bezig zijn. Ja, heel gezellig. Het is gewoon een prettig avondje uit en je kunt ook nog eens een keer wat laten zien of laten horen. Hè. Dat is mooi. Quizzen zijn goed en hier was hij geweldig. Ik geef je gewoon de microfoon. Hoe werkt radio? Hoe werkt radio? Nou, radio is iets heel anders dan tv. Daar hebben we geen camera's bij. Maar radio is iets uit een studio. Zoals je ziet, zie je hier nu Showtek en Justin Prime lopen met Cannonball. En hierna krijgen we DJ Antoine met Welcome to Saint-Tropez. Laat je eens even zien hoe het handmatig werkt. Welcome to Saint-Tropez. En zo heb ik hem doorgestart. Ja, kinderspel hè. Kinderspel. Dat zou ook nog kunnen eigenlijk wel, denk ik, of niet? Je mag het proberen. Hallo Parkstad, ik ben Erwin, op de radio. Ja, u zult wel schrikken, hè? Wat hoor je nou? Piu piu, Erwin, dat is wij zo op die antenne, tenne. Fantastisch.
Nou, wat een prachtig Harry Potter shot was dat. Ik zit er helemaal klaar voor. Nick gaat zo meteen aan die hendel trekken en dan gaan wij vooruit naar Schin op Geul. Ik ben in Heerlen en hier is de jaarmarkt. Het hoogtepunt natuurlijk, de poffertjes. Jullie hebben het gezellig, hè? Ja, heel gezellig. Oh, man. Geweldig, hè? Hoppa! Ja, wat vind je van de nieuwe koning? Ja, ik vind hem wel een chique gast hier. Ik denk dat hij het beter gaat doen als Berlusconi hier. Berlusconi? Ja, ik denk dat hij het beter gaat doen als Berlusconi was in Italië. Want er was eigenlijk een sunsmarcheerder. Maar dat is Willem-Alexander totaal niet. Tenminste, ik denk van nee, ik ken hem niet persoonlijk. Ja, maar als je die oranje kop van hem ziet, dan denk ik, nee, die bleef wel lekker zoen bij Maxima. En ik ben de nonna, oftewel de oma van de familie. Ja. En hoe is dat nou dan om te spelen? Ja, hilarisch. Geweldig. Ik kan me helemaal uitleven, dus dat is wel lekker. Ja. En hoe vinden jullie dat nou, dat jullie met de docenten dan een toneelstukje zitten te doen? Ja, heel leuk. Heel gezellig ook. Ja? Ja, dan ken je de leraar op een heel andere manier dan normaal. Dag Julian, hey. Ik zie je druk bezig hier met een camera. Wat moet jij vandaag doen? Ik zorg voor de shots op het podium en ik zorg voor de shots voor het podium. Dus ik sta achter de drummer en verzorg de beelden voor de ledwall onder andere. Het is een show van bijna 2 uur. Is het niet ongelooflijk zwaar, zo'n ding op je schouder? Het begin valt mee, maar in de loop van de show dan vooral mijn knieën. Ik zit op mijn knieën heel vaak, dan voel je het wel. Dat doet, en vooral je schouder ook. Dat voel je wel. Hoe is het idee eigenlijk ontstaan? Studio Hellebrand, Kevin? Het idee ontstaan? Nou, ik was natuurlijk al altijd heel erg gek op dansen en vooral ook op muziek. En ik had zoiets van, nou, ik wil eigenlijk iedereen leren dansen. Ja, en ik was ook bij de Slag bij Waterloo. En de Slag bij Waterloo, dat is zeg maar een toneelstukje met allemaal mensen uit Bocholt die dan meespelen daarin. En nou, daar heb ik ook een stukje van. Daar gaan we even naar kijken. Daar komt hij hoor. Nou, en dit is dus zaal 1, dat is de grootste die ze hier hebben bij JT-bioscopen. En ik ga maar hier eens even staan, dan zie je hoe immens groot dat scherm is. Hun brengen de stemming in het feestje een beetje, hè? Ja? Altijd. Dus je bent met 2 vrouwen hier? Nee. Het is niet 2, meer dan 2. Was de rest? Was de rest? Dag, kijk. Oh, dat is... Wacht hem even, hè. Hij is de... Ja. Hij is de gangmaker. Ja, ik ga naar de gangmaker. Ja, je ziet, hij probeert weg te rennen natuurlijk. Meneer de gangmaker, ik moet even vragen hoe de sfeer is. De sfeer is goed hier. Ja? Jazeker. Hoeveel jaar komen jullie hier dan? Van het begin af aan. De voorzitter van de jubileumcommissie, ingenieur Den Gel, verwelkomt de heren bij het overdeel van de Erwin op Cultura Nova 2013 en de openingsact die projecteerde allemaal beelden op de gebouwen in Heerlen. En het hele Pancratiusplein staat vol. Dus je observeert mensen, maar krijg je dan ook meteen een gedicht binnen of hoe gaat dat? Een gedicht komt eigenlijk als het ware... ik krijg soms inderdaad een idee zomaar binnen. Alsof het me gegeven wordt door iets en dan komt gewoon een eerste zin of een eerste aantal woorden komen gewoon binnen, zeg maar. En dan heb ik gewoon echt zo'n behoefte, zeg maar, om te gaan schrijven, om het op papier of op Microsoft Word, om het daar te verwoorden. Hallo, mag ik even storen? Is het gezellig hier in de Botanische Tuin? Oh nee, dit is mooi. Ja? Altijd opnieuw.
Ja, hoe is het idee ontstaan om vogelhuisjes te maken van theepotten en zo? Omdat we het gewoon zonde vonden dat dat allemaal in de kelder terecht kwam en in de kasten bleef staan. En de meeste mensen tegenwoordig thermoskannen gebruiken. En het zijn zo'n mooie producten, dus we hadden gedacht van, of mijn vrouw had dan gedacht van, kunnen we daar geen vogelhuisje van maken? Ja, en dit is een mastworp. Ja, klopt dat, cameraman? Ja, dat klopt. Ja, ik ken verder niet zoveel van dat scouting sjorren. Dat is het woord wat ik geleerd heb. En ik dacht ook dat dat hele andere dingen waren. Maar ik moet zeggen, ik zit stevig hier. Dus dat is goed gemast, worpt en geschort en gebouwd. Top. Waarom doe je dat nou? Hè? Waarom doe je dat nou? Dus om het beeld en geluid synchroon te laten lopen. Anders krijg je hele rare dingen dat het geluid niet gelijk loopt met hoe je praat. Nee, en dat willen we inderdaad niet hebben, hè? Mensen, het is behoorlijk leuk hier. En zo meteen gaan we volgens mij naar de bruid van de familie Liechtenstein. Ik ben wel benieuwd hoe ze eruit ziet. Ik heb voor de rest geen angst. No fear. Das wijze is hier. Ja, ik ga nu toch het raars. Je ziet, hij steekt een prins, denk ik. Ik kan eens even vragen. Hallo, mag ik eens even vragen? Ja, zeker. Zit er een prins? Ja. Ja, maar ik zie de veren niet. Ja, dus... wij gaan de veren aan niet in de nek. Oh. Het is wel zo dat meedoen belangrijker is wie winnen. Maar wie hoe het zijn is dat ze schon nog eng zit. Ja, dus dat mogen duidelijk zien. Voor zo'n lügen en voor zo'n interesseert het niet. Ja, Thijs en Robin, hoe vonden jullie het om zeg maar gevolgd te worden door een documentaire maken? Want jullie zijn gewoon bezig met orgelvreten. Ja, nou, op sommige momenten heel krap, zoals met z'n drieën in een klein busje. Als dan iemand zo de hele tijd je gesprek aan het volgen is, dan is dat minder eigenlijk. En op andere momenten merkte je de camera bijna niet. En dat zijn dan in de documentaire denk ik ook de leukste momentjes geworden. Ik ben al 51 jaar verslaafd aan dit spelletje. En hoe is die verslaving begonnen? Nou, vroeger had je dus in iedere kroeg waar je kwam, daar stond een voetbalbaantje. Tegenwoordig is dat jammer genoeg niet meer zo. Gaat de jeugd alleen maar naar de disco. En dan of aan het buffet zitten, of flipperen, of tafelvoetballen. Dit is dus de Kerstfactory en je ziet kleine deurtjes voor de elfjes. En dat gaat hier dus allemaal door die buizen. En dan kom je terecht hier bij de lopende band, hè, Kerstman. En daar zijn komt de lopende band uit de factory waar alle cadeautjes netjes verpakt en alles worden verzameld in de grote korven. En de elfjes zorgen dan dat die mooi op de plaats van bestemming terechtkomen. Je komt erbij en ik zie het jullie toch niet. Ja, dat is de kamer. Ja? Domme voor kijken. Ja? Hallo? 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 Er moet nog meer kijken aan moelen. En ja. Ja, maar dat is toch heel onpersoonlijk? Ja, maar ja, dat is heel onpersoonlijk. Je kennen we niet door, toch de lu? Ja, maar ja, angstvol. Hallo? Wel het tempo, hè? Ik moet het tempo houden. Ja, ik wil me best wel doen. Kijk, ik ga hem even stoppen. Dus kijk hoe zwaar het is. Ik ga het proberen. Hoe zwaar het is tegenover een grote. Dit draait is nou een kleine, hè? En dan moet je je voorstellen hoe een grote draait. Dit is een kleintje, daar ga ik. Iets zo draaien. Iets sneller. Oh, ja. Als je dit de hele dag moet doen, dan... Dus, doordraaien, je moet wel doordraaien. Ja. Tempo, hè? Oh. Ja, want mensen kennen jou van de song, hè? Dat was echt wel een hoeveel hits op YouTube had je? Volgens mij meer dan 26.000. 26.000, ja, dat haal ik nog niet met mijn kijkcijfers, hè? Dus, ja, en toen dacht je, ik ga een Valentijnsconcert houden. Ja. En heb je ook de band, had je die al? Ja, die heb ik op mijn opleiding leren kennen, deze mensen. En ja, dat klikte eigenlijk echt super goed. Dus we besloten om een band op te richten dan. En speciaal voor dit evenement, zeg maar, met de band gerepeteerd en doorgenomen dingetjes. En ja, dit is het resultaat. Ik ben nu ook wel benieuwd, zoals altijd. Ik moet het dan zelf ook even proberen. Dus ik ga nu kijken, dit schuif omhoog. Dus ja, de hele zaak staat gevuld.
Heb je hem? Dus ja mensen, daar gaat hij dan, DJ. Heb je een leuke naam voor me? Desi. Ja. Erwin Desi. On air aan. Ja. Oh ja. Ja, mensen gaan al helemaal los hier, hè. Ik zit hier met een raar ding in mijn oren. Nou, hiermee hoor ik zeg maar meer dan de gemiddelde mensen hier. Ik hoor namelijk 2 commentatoren. Maar niet zomaar commentatoren, nee. Het is speciaal voor blinde mensen. Zodat zij de wedstrijd tot in detail toch kunnen volgen. En dan Flederis probeert een actie te maken. Een duwtje gekregen, maar het spel gaat verder. En dan onderuit getrapt, jawel, deze keer wel een overtreding van Andersson. Recht voor jullie neus, voor de blinde tribune. Vrije trap voor Roda JC met Flederis, de kapitein. Ik heb eigenlijk ook zin om te gaan springen opeens. Nou ja, zie je, dat is toch hartstikke leuk. Oh, je zit daarop, wacht. Het ging vroeger ook makkelijker. Was je daar moe van al het springen? Nee. Nee? Nee. Jij bent nog jong, hè? Ik ben al oud, hè? Ja. Het is vanmorgen om 6 uur de oven uitgekomen. Daar hebben we de hele nacht aan gewerkt. Het is een meergranen brood. En een brood wat ontzettend veel punten gaat brengen. De speler van Roda, wat daarvoor gaat zorgen. Bonifacia. En aan dichte eer om de beker uit te reiken aan de speler van Roda. Ik ben even op een uitstapje in Maastricht, maar hier is iets heel speciaals. Hier is een jongen uit Bocholt, en dat is wel een Parkstad, en die speelt in een film, Oorlogsgeheimen. Heb je niet een beetje Limburgs erbij geleerd, of niet? Nou, nee, we hebben heel erg intensief gedraaid. En het is er eigenlijk niet van gekomen om een cursus Limburgs te geven. Ja, maar dat gaan we nog doen, vandaag. Vandaag hebben we Limburgs geleerd. Ja, we hebben Bulke Eens. Bulke Eens. Maar Jus had ons hele verkeerde aangeleerd, dus wij gingen heel gek praten opeens. Dus, welke smaak Bulke Eens dan? Bulke Eens, yoghurt vanille. Hallo dames, mag ik er even tussen? Natuurlijk. Ja? Ja, ik vroeg me namelijk af... Oh, halsbrekende praktijken weer. Ik vroeg me af, komt u nou om te winkelen of komt u om te genieten van de muziek hier? Ik ben zo straks wezen winkelen en nu zit ik hier de zondagboodschappen van de muziek te genieten. Deswijze het Parkstad heeft nu ook een Facebookpagina, dus ga naar facebook.com/deswijze en like. Sorry? Wat zei je nou? Ik verstond u niet. Je mag niet kletsen, niet lachen als je kletst. Ik mag niet lachen als ik klets? Waarom mag ik niet lachen als ik klets? Ik ben een heel vrolijk mens. Ja, we moeten daar een... Oh, wat is dit? Oh. Je cherche le gars, je dois prendre le train. Où est la gare? Hoe is jouw Duits? Ja. Français. Oh, Frans. Railway station? Oh, de trein volgens mij. Railway station? Violia. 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 Ja. C'est là-bas? Ja, de Peba. Ik ben in Landgraaf bij Op de Biest, daar loop ik nu naartoe. En we gaan daar kerststukjes maken. Ik ben al helemaal in de kerstsfeer. Ik heb er zo'n zin in. 2014 leuk afsluiten, gezellig onder elkaar. Nou, we gaan eens even naar binnen hoor. Ja. Ja, ik denk, zo is het toch wel aangekleed, moet ik zeggen. Dit is gewoon de uitgroei. Dit is 2015, dit is 2014. Noem het moderne kunst. Bedankt. Kunt u mij wat leren? Wat kan ik nog leren bijvoorbeeld? Zeker als je het B-diploma hebt gehaald, dan kan je er altijd verder mee gaan. Je mist dan natuurlijk wel nog wat technieken voor het wedstrijdzwemmen en misschien nog een beetje wat conditie. Maar dat kun je bij Eurode perfect bijspijkeren. Okay. Ja. Nou, dan ga ik me misschien wel eens aanmelden. Ik moet me aanmelden. Ik ga gewoon door met zwemmen. Ik ga eindelijk dat C halen. Ja. En waarin zie je nou dat iets goed of slecht gehaakt is? Of is er geen goed en slecht? Is het een stijl? Nou, als het gelijkmatig gehaakt is, dan is het goed gehaakt. En als het, kijk, dat van jou, dat is korte en lange lusjes. Dus dat is nog het begin. Ja. En ik heb het meer allemaal... Het is dichter op elkaar, ja. De hele dag konden er workshops gevolgd worden en waren er diverse optredens. Zo konden de dames bijvoorbeeld leren hoe ze konden dansen op hakken, maar ook konden hun hip-hop moves worden geoefend. Gaan we een beetje zo op één hand gaan. En dan ga je zo omhoog.
Ja, dat ga ik eens proberen. Dan moet je even kijken of ik dat kan, hè? Ja, nou, aardig. Ja. Nou. Want in de hemel is geen bier. En daarom drinken wij het hier. Het was een fijne middag hier in Heerlen. En ik zou zeggen, tot de volgende aflevering. Ik heb geen idee wanneer dat die komt. Maar komt er vast wel een. Ja, en hij krijgt de bal aangespeeld en wat een schot, mensen! Ja, ik ga er onderuit. Ja, natuurlijk. Nee, aan mij was het niet echt besteed. Nee. Nou, terug naar de feeststand in Bocholt. Ik zag jou. Ik word gezocht. Door wie? Ik kan me niet filmen. Ja, ik zoek jou al jaren. Ja. Lot, ga je zo meteen dansen? Ja, Wat ga je dansen? Pipi. Ik zie het, je bent helemaal als Pipi verkleed, hè? Inclusief staartjes. Ja. Dit is waar de schutterij om draait. Het schieten tegen een blok hout dat compleet aan flarden moet worden geschoten. Degene die het laatste stukje hout afschiet, mag zich dat jaar door Schützenkönig noemen. Lekker. Zie lekker. Dit is lekker. Zie je nog heerlijk op te springen! Erwin en Erwin, dat was even de tent. Hast je dat? Ja. Hast je de vogel afgeschoten? Ik vond het heerlijk gek. Echt, ik heb geschoten tot ik baasde en ik heb al afgeknald. Heerlijk. Ik ga eens even proeven. Want hier kun je van alles gaan proeven vandaag. Oh, zo lekker. Ja, nou, hè. Zo, buiten is het koud, maar hier binnen is het gezellig warm. En ja, nou gaan we maar beginnen, hè. Lekker, jazeker. Lekker proeven. Wat is dit? Ja, een sneetje brood, waar? Met, uit Noorbeek fruitstroop zuur. Nou. Hoi hoi. Hoeveel keren moet je het doen om te snappen? Om het te snappen hoe het moet, dat is niet zo erg vaak. Maar daarna moet je het gaan snappen dat je het goed gaat spelen. En dat duurt wel lang. Je moet gewoon op les gaan. Ik bedoel, er zijn mensen die zeggen, ja, ik heb het mezelf geleerd. Maar dat merk je dan ook. Maar je moet echt op les gaan, wil je bridge leren. Kent ze dat knippen? Kent ze dat knippen? Oké. En dan rest alleen nog de piek. Wat is de stoebe? Nou, de stoebe is in een groep Vrung uit Ubersberg. En we bouwen eigenlijk elk jaar met de carnaval een wagen voor de optocht. En om de wagen zeg maar te kunnen financieren, organiseren we het stoepenfeest. Buiten Simpelveld is boven de Alpen geen kist gevonden die van binnen zo bewerkt was. Maar het heel bijzondere is dat hier ook de vrouw waar het graf van is afgebeeld staat. En haar meubilair en haar huis en heel haar huisraad. Dat is zo uniek dat je waar ter wereld je ook komt en je zegt dat je inwoner bent van Simpelveld. En je spreekt dan toevallig met een archeoloog dat die zegt van oh, maar dan ken ik u wel. Ik ken de sarcofaag van Simpelveld. Wereldberoemd dus. Wereldberoemd. Iedereen mocht naar Maria voor een handoplegging. Nou, ja, ik word er heel erg rustig van. De ene krijgt er heel veel energie van, maar ik word er heel erg rustig van. Als je overgaat, dus van deze wereld af, dan houdt het niet op. Want dan begin je in je tweede leven te leven. Hè? En je zal je lessen daar moeten leren, wat je hier niet hebt afgemaakt. Snap je wat ik bedoel? En dan moet ik mij zo erin. Zo. Laat me gaan. Maar dat geluid, hè, vind je dat net heel irritant? Ja.
Is je dat gewend? Natuurlijk nog niet. Nee, dat dacht ik al. Ik wel, ik moet er echt aan wennen. Toen hij de oude rot in het vak, maar ja, als jij mist... Ja, dat zeg je toch... Durf je? Vind je me dik of zo? Nee, dat Jij vindt mij dik? Nee, oude rot, ik zei niet dik, nee. Hoi, hallo, mag ik even iets vragen? Je bent flink met de warming up. Springen? Ja, warming up bezig. Ja. Ben je er klaar voor? Tuurlijk, altijd. Hoeveel kilometer? 6,6. Ik heb 2 nieuwelingen bij me, dus ik moet even... Oh, jij hebt het vaker gedaan? Ja, tuurlijk. Ja, en de zweetdruppels klatteren hier gewoon naar beneden. Ik moet bijna een paraplu meenemen. Maar ja, mensen die gaan door het water, door het zand, volgens mij van alles. Het is ongelooflijk. We gaan helemaal stuk hier, joh. Oh, daar moeten ze over. Wat is dat? De hele tijd zeggen, mooie locatie. Hè? Dat klopt. En wat maakt Simpelveld zo mooi dan? Er is hier veel bijgebouwd. Qua natuur, de bomen en de struiken is hier ontzettend goed. Dus, en dat is heel belangrijk. U gaat vaker met zo'n wandeling mee? Ja, mijn man die kon heel moeilijk lopen. Zodoende heb ik me een beetje aangepast voor hier mee te gaan. Om in beweging te blijven. En om in beweging te blijven, wat heel belangrijk is. Weet je? Mike, maar je mag me ook Mok noemen. Oké, nou dan ga ik die naam in de gaten houden. Oké, thanks. Volgens mij moet je zo meteen zelfs tegen Martijn, de cameraman. Dus... Oh, moet ik tegen de cameraman? Ja. Kom maar op, jongen. Nou, alvast gefeliciteerd. Ja, ook. En ja, zoals verwacht bleek Mike inderdaad te sterk voor Martijn. Of misschien lag het wel aan de controle van Martijn, die net niet deed wat hij op dat moment wilde. We zullen het nooit weten. Wel weten we dat Mike, die Martijn versloeg, uiteindelijk ook niet de winnaar van het evenement werd. Dat werd Marcos. Hij won de eerste prijs van €200. En die truc zit hem in onze wangen. Dus met je wangen kun je lucht naar buiten brengen. En in die tijd heb je tijd om lucht naar binnen te halen. Ik ga het maar eens proberen. Alvast excuses als het niet klinkt. Hè? Nou, het is een begin. Ja, maar dat klinkt toch een beetje alsof ik Chinees heb gegeten. Hè? Dat is niet goed. Ook met microfoontje hoor. Kun je ook, ja? Dan heb je ook een muzikatie nog. Hallo Parkstad. Ja, okay. Ja. Dat ook nog. En wat is dat? Dat is de ademlucht. Oh ja, dat heb je natuurlijk. Ja. Deze nog even. Oh. Ja. Oh. Oh, dat zit heel erg strak. Het lijkt het toe, hè? Ja, ja. Dan werd jij nog aangesloten, kristalzuurstof, hoor. Oh ja, oké, ja. Ja. Hup. Yes! Hey, netjes. Die meneer die zet hier 2 blazen op. Ja. 1, 2. En jij schuift die heel voorzichtig naar achter. Ja. Ja, zo ver mogelijk. Zorg dat we er 13 erin krijgen. Anders heb ik hier een vet probleem in de Rimburg. Kijk eens, de cameraman even inzoomen. Geweldig, daar ga je nog leuk vinden ook nog. Ja. Zalig. 3, 2, 1, go! De finish! Dan sta ik hier toch een beetje alleen te schonkelen. Zwaar underdressed. Ik heb helemaal niet de juiste kleding aan, maar ik zie daar wel een hoedje. Dat leen ik gewoon even. Hoppa, ja. Ik ben in Kerkrade en hier is de grote heropening van het theater. De hoeveelste keer is het nou dat je het speelt? Volgens mij, ik heb het niet precies geteld, want daar word ik altijd een beetje somber van. Maar volgens mij zitten we zo rond de 78 keer of zo. Ik heb volgens mij nog nooit, heb een voorstelling zo vaak gespeeld. Ja, oké. Ja, komt-ie. All the stockings by the Christmas tree. Oh my. 'Cause that is Christmas to me. Hier is iets speciaals boven, heb ik gehoord. Kerstdorp, ja, dat is ook zo. Gewoon de sfeer wat om kerst heen hangt, dat vinden we gewoon heel erg leuk.
jonge kandidaat. Veel ambitie, veel talent. Dus het zou chic zijn en daar natuurlijk bereid zijn om te stemmen. Misschien wel, ja. Stem op Rick, lijst 2, nummer 4. Dames en heren, nummer 4, lijst 2. Rick Kesters. Zo dadelijk dan til ik jouw arm een stukje omhoog. En met elke centimeter dat ik hem hoger en hoger til, wordt hij zwaarder en zwaarder. Lood en loodzwaar. Laat ik hem los, valt hij loodzwaar omlaag en glij hij 2 keer dieper in die heerlijke, rustige, ontspannende hypnose. Een aantal genodigden van de Ronnie Tober Foundation kwamen deze dag langs voor een afternoon tea. De kans voor de butlers om de theorie in praktijk te brengen. Wat is jouw taak zo meteen? We gaan de gasten ontvangen. Dus dan staan we allemaal in formele houding. Dan begeleiden we iedereen naar binnen, naar de tafels. En dan mogen ze plaatsnemen. En daarna gaat de service beginnen. Formele houding, wat is dat? Zoals andere hand. met de handschoenen aan. Met de witte handschoenen. Kent u het programma Deswijze uit Parkstad? Nee. Nee, dat kan ik niet. Nee. Auf Deutsch. Gucken Sie mal TV? Ja, in Deutschland. Nicht hier? Nee, nicht hier. So, also Sie kennen das Programm Deswijze uit Parkstad, können Sie nicht? Nee, kenn ich nicht. Oké, ja, dan helder ze auf. Kijk je televisie? Ja, tuurlijk kijk ik televisie. Deswijze uit Parkstad? Nee, ik kom niet uit Parkstad. Sorry. Maar zij wel? Deswijze uit Parkstad? Nee, eerlijk gezegd nog nooit van gehoord. Zegt mij helemaal niks. Nee, helaas. Deswijze uit... Nee, ken ik niet. Lekker ontspannen aan de dag starten. Dat is eigenlijk wat we vandaag gaan doen. Zonder dat je daar iets aan hoeft te veranderen. Volg je je adem en onderzoek je waar je adem in je lichaam stroomt. En dan kom je op je eigen tempo rustig recht zitten. En inademen breng je dan beide armen op omhoog. Plaats je handen tegen elkaar en uitademen plaats je handen voor je hart. Links, rechts is dat gewoon... Even een beetje aanvoelen met links en rechts. Oh, dat gaat nog redelijk snel, moet ik zeggen. Oké. Nou ja, eens even proberen dan, hè. En dat whisky, zit er een kenner? Dan moet ze bij hem zien, whisky. Is dat whisky kenner? Nee, gar niet. Dit is de eerste keer. Nog weer terug naar hem. Ja, maar je drinkt geen whisky. Hij drinkt gar niet. Ik drink hem te mensen. Ik drink geen. U bent er helemaal klaar voor, zie ik, hè? Ik ben er altijd klaar voor, dus en zeker nu helemaal. Ja, het hoeveelste jaar? Wow. Echt veel. Heel veel, ja? Dagen, dus ja? ik weet niet hoeveelste jaar. Dus, en jullie zijn van Limburg, hè? Jazeker, Maastricht, de omgeving. Oh ja, oké. Ja. Dus. En voor wie dit jaar speciaal of gewoon voor de gezelligheid? Oh, ook dat. Gezelligheid speelt een grote rol. En in mijn geval Pearl Jam, dus die heb ik nog nooit eerder gezien. Dus daar ben ik wel heel benieuwd naar. Je moet eens ons horen spelen. Dan gaat zelfs jij dansen. Jij gaat zelfs met je heup boven neer. Dat weet ik zeker. Ja, dat is wel waar. Op een gegeven moment kan je vanzelf op een voetje, weet je wel. Ja, dat krijg zoveel teweeg bij de mensen en dat doe je het voor. Oh, jullie moeten gaan. Jullie moeten gaan. Kom maar mee. Separade. Ja, een beetje trommel kwijt. Waar is de trommel? Mag ik erin pakken? Zeker. Dit is de blonde non, hè? Dat is de blonde non. De blonde non. Ik zou zeggen, enorm bedankt. En nog op vele jaren bier brouwen. Gezondheid. So, yeah, maybe you could sing a little? I would appreciate it. Okay, at least 150 or more to see. To be a Pokemon master is my destiny. Pikachu, Raichu. Ja, I don't know the lyrics. Het lijkt me toch wel spannend om gewoon eens te proberen iemand toch gewoon aan te vallen. Hè? Kijken of het lukt. Oh, ja, zie je dat? Ja. Nee, geen knuffel. Daar gaan we. Oké. Ja, tof. Oké, bedankt Ilja. Ja, dan zit ik hier even in het gras te genieten van Weertje Brandova. Ja, van een band. En leuk. Prof, hè. Oh, ja, dat zei ik toch, prof, hè. Dit was hem dan. Aflevering 111 van Deswijze het Parkstad. Het komt nooit meer terug. We zullen het missen, maar goed, het is niet anders.
Erwin bedankt alle medewerkers aan het programma. Maar vooral u, de kijker.